Ja hoor, we gaan het zien wat we gaan doen. Op een zonovergoten markt in Hulst is het startschot gegeven voor het Zeeuws-Flandrien klassement. 5 wedstrijden worden verreden om te bepalen wie uiteindelijk met de winst naar huis gaat. Met als eerste stop de kermiskoers in Hulst. Kermiskoers is rondjes rijden tijdens de voorjaarskermis. We hebben een hele mooie ronde weer door de binnenstad van 2,7 kilometer. En die gaan we in 3 categorieën rijden. De SP, de sportklasse en de A-amateurs. En tijdens de SP hebben we ook een damescategorie. En voor de SP, wat is dat precies? Ja, dat is eigenlijk voor de starters en plaatselijke. Maar inmiddels rijden die ook al behoorlijk hard. Die laatstgenoemde categorie doet die lokale ronde 10 keer. 27 kilometer in totaal dus. En aan die klasse kan echt iedereen meedoen. Maar zoals Frankaert zegt, wees voorbereid op een hoog niveau. Ja, iedereen die een wedstrijdje wil rijden, je ziet het materiaal wordt beter, ze trainen meer. Zeker denk ik echt wel na de coronatijd. In het begin heb ik dat ook nog wel eens meegedaan en dan konden we nog hoog in de 30 gemiddeld rijden. Maar inmiddels gaat dat ook al boven de 40. Voor die mogelijke concurrentie is deelnemer Jeroen Sturm in ieder geval niet bang. Dan gaan we zien wat de uitslag gaat worden. Hopen dat we mee kunnen. Ja, vorig jaar ook 1 keer de koers gereden, maar toen konden we nog niet mee. Dus een beetje van de winter gefietst en nou gaan we zien hoe ver we komen. Hè. En in Hulst werd dus al hard gekoerst. Het peloton bleef lang bij elkaar, maar richting het einde veranderde de massa renners vooral in een lang lint. Hoewel Jeroen geen angst had voor het hoge niveau, moest hij zich toch overgeven aan het moordende tempo, waardoor hij snel moest lossen. Op de finish werd het een spannende eindsprint die uiteindelijk werd gewonnen door de Zeeuws-Vlaming Diego Bonne uit Hulst. Hoe ging het? Best goed eigenlijk. Het was 2 viel goed mee. Ze hadden van regen afgeklapt, maar het was goed te doen. Mooi rondje. Hè. Ik rijd niet graag, dus dat leutig. Je hebt nu de leiderstrui aan van het klassement. Ga je nou ook meedoen aan alle wedstrijden? Ja, ik zou wel moeten denk ik, hè. Ook de eerste zijn, dus we gaan dat proberen. Hè.